Oi, haha. Nog een rijders man. Maar waar is het keiwa? Alles wijs wa. Uskala, lakala. Haha. Next. Ha. Rijders. Wai. Two stickers eight in de scala. Alles wijs ja. Uskala. Alles wijs ja. Alles wijs ja. Alles eight. Van is een tijd. Er zijn nog fokken wel waar is het kei. Jelle moet nog fokken wel gloe. Ik sta nog het laten. Oh het kan haat ook. In de scala kutana. Alles allemaal fake. En de scala kutana. Die meisjes allemaal fake. Ik is nog kaga. Meisjes kan haten. Ik scala nog tot laten. Oh het is fake. Die oh het is fake. Die oh het is eight. Dit is mijn fake. Ik is van fokken wel ben. Fokken wel fake. Fokken wel ben. Fokken wel eight. Ik is een fokken wel klok. Fokken wel tijd. Ik is een fokken wel klok. Fokken wel tijd. Jelle is fake. Jelle is fake. Jelle is eight. Dat is mijn tijd. Ben fokken wel tijd. Jelle is fake. Jelle is fake.